start is gevallen. Paarden zijn onderweg voor de Willem H. Geerse prijs. En de meeste deelnemers doen dat in draf. Eén deelnemer gaat wel van de benen. Dat is Lockheed Dravid. Paarden gaan op weg naar de eerste bocht. Noah Nieuwpoort heeft daar de leiding genomen. De buitenkant daarnaast ligt Unmec Paaslo. Favoriet King Schermer is goed begonnen in het tweede band. Vijf galop. En zo gaan de paarden de eerste bocht door. In drie sporen, want het derde spoor is voor Kenzo W. Vinden we kijk wil wel naar binnen, maar er is op dit moment weinig ruimte om ervoor naar binnen te gaan. Daarachter is plek zat, maar daar wil hij niet heen. Te gaan de rechte lijn voor de tribune in. Straks nog twee ronden te gaan. De leiding wordt daar overgenomen door Unmec Paaslo. Unmec Paaslo, Noah Nieuwpoort, aan de buitenkant Kenzo W. Daarachter volgt dan Hallo AM. De eerste tussentijd 13-8 uit de banden, dat is hard. Nog twee ronden te gaan. Grand Prix Willem H. Geersen met de leidende positie voor Unmec Paaslo. Kenzo W. op plaats 2. Derde plek Noah Nieuwpoort. Vierde aan de buitenkant is Hallo AM. Op de vijfde plek aan de relingzijde ligt Walk of Fame Diamant. Zesde daarnaast King Schermer, ook die gaat mee naar voren. Twee lengte daarachter ligt Sunset Boulevard. En daarachter moet ook gemaand worden om het gaatje te dichten. Cyril Doton. Gaan de volgende leider krijgen, want Kenzo W. staat onder druk van Hallo AM. Hallo AM neemt nu de leiding over en zo gaan we de volgende tussentijd krijgen. Dat zal weer een vlotte zijn, 14-6. Hele harde eerste kilometer dus, van 14 uit de banden. En zo gaan de paarden op weg naar de volgende bocht en dat op een vrij zware baan. Dat biedt kansen voor paarden die nu achterin liggen. Daar zijn er wel een paar van en sommige daarvan beginnen nu ook naar voren te komen. Eén daarvan is King Schermer. King Schermer schuift op aan de buitenkant, ging van plek 4 naar plek 3 en gaat zometeen ook naar plaats 2 en wil ook de leidende positie overnemen van Hallo AM. Dan krijgen we een beetje een herhaling van de kerstprijs, want Hallo AM had daar ook de rug van King Schermer. En toen lagen ze ook 1 en 2 in de laatste rechte lijn. We gaan wel nog een ronde afleggen. King Schermer wil even inparkeren, maar er is geen plek, want daar zit Kenzo W. Zo gaan we de tribune voorbij. En Hallo AM zet een tussentijd neer van 1.16.7. Hallo AM, King Schermer. Daarachter Kenzo W. aan de relingzijde. Cyril de Tom is dichterbij gekomen. Daarachter aan de relingzijde Unmec Paaslo. Walk of Fame Diamant gaat ook mee. Noah Nieuwpoort ligt daar vlak achter. En Sunset Boulevard is voorlopig laatste. Zo gaan ze de Z-Turf bocht in. Nog 700 meter te gaan in de Grand Prix Willem H. Geersen. En de leidende positie nog altijd voor Hallo AM. Hallo AM, King Schermer. Daar problemen voor Kenzo W. Die wordt naar de binnenkant van de baan gestuurd en staat stil. Wordt nu weer de baan ingestuurd, maar is dus uit koers. En zo zijn de paarden halverwege de rechte lijn overzijde. Leiding nog altijd in handen van Hallo AM. King Schermer gaat de aanval nu openen, gaat naar het tweede spoor. Cyril Doton komt ook dichterbij, 18-2 de tussentijd. 17-9 was de tussentijd van Cyril Doton die meters goed maakt. En daarachter is ook naar het tweede spoor gegaan. Walk of Fame Diamant. Zo gaan ze de laatste bocht in. Opgevoerde druk nu van King Schermer en hij neemt iets voordeel. Halverwege de Tjarda-bocht is het King Schermer voor Hallo AM. Daarachter op plek 3 aan de buitenkant Cyril Doton. Walk of Fame Diamant heeft het beste voor het laatst bewaard. En die kan nog wel eens heel ver gaan komen. Zo zijn ze in de laatste rechte lijn. King Schermer is er nog niet, want Walk of Fame Diamant gaat nu een stukje laag vliegen. Het is Walk of Fame Diamant aan de buitenkant die wel iets inloopt. King Schermer aan de binnenkant is ook Cyril Doton er nog bij. Gaan de laatste meters in en het is King Schermer die stand houdt. 14-7 de laatste 500 meter. King Schermer wint. Walk of Fame Diamant is tweede. Cyril Doton derde. En daarachter op plek 4 het nummer 1 van Noah Nieuwpoort, die opnieuw geweldig liep. 16-1 voor de winnaar.